koloniale leger. S'il y a bien un officier qui était vraiment le contraire du type qui rentre dedans, c'était le logiste. Logiste disait, ce ne sont pas nos ennemis, ce sont des gens qui ne seront pas d'accord sur quelque chose, ce n'est pas une raison pour leur casser la figure, il faut essayer de les calmer et de les empêcher de faire de trop grands dégâts. Ça, c'était le logiste. Logist en zijn Congolese troepen herstellen snel de orde. Ze krijgen de hulp van reguliere Belgische eenheden. Het geweld wordt gestopt en honderden brandstichters en geweldenaars, Hutu en Tutsi, gaan de gevangenis in. Ze zullen berecht worden door krijgsraden. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont chassé les Tutsis. Soit les chasser en... ils sont partis, soit les chasser en leur donnant des coups, et surtout en incendiant leur maison. L'incendie étant en somme l'infraction typique du Rwanda, même en temps de paix. Donc ça, c'était un symbole évident pour chasser, dire nous ne voulons plus. Mais il n'y a pas eu à peine quelques morts. Par contre, de l'autre côté, la criminalité était beaucoup plus subtile. La constitution des armées désignait ceux qu'il fallait abattre comme étant les têtes du parti adverse. Terwijl in Rwanda de hutten branden, vertelt minister van Koloniën de Schrijver in Brussel wat België van plan is met Rwanda-Urundi. Er komt een democratische structuur gebaseerd op het systeem van de gemeentes met verkozen gemeenteraden. Dit is de doodsteek voor het Tutsi-regime. Kolonel Logist en zijn chef, generaal Janssens, leggen dat uit aan de Mwami. Ati Mwami naje muri mission yo gukuraho abatutsi gashyira kuri pouvoir abahutu atubimenye. Hanyuma arambwira colonel ati bo mu gihe mo gouvernement izambwira ngo noneho kuri pouvoir subizaho abatutsi ati icyo gihe nzakwemvite dufate un verre de whisky. Gouverneur Arroy is onder de indruk van Logist. Hij vraagt hem in Rwanda te blijven als resident. Brussel gaat akkoord. Je crois effectivement que ça arrangeait très bien Bruxelles, qui est une sorte de proconsul qu'on appelait logiste et qui arrangeait tous les problèmes qui pouvaient se produire au Rwanda. Il y avait une limite à ne pas dépasser, c'était l'ONU. Logist is een vreemde eend in de bijt van de Belgische gewestbeheerders. Hij neemt de plaats in van een gerespecteerde collega. Toch accepteren ze hem vrij snel. Il a emballé tout le monde par la clarté de son exposé, son esprit de synthèse. Et le fait aussi, c'était très adroit de sa part, il a laissé parler tout le monde. Chacun a pu dire ce qu'il avait sur le cœur, etc. Évidemment, dans cette affaire-là, ce sont ceux qui étaient les plus mécontents de la situation des 2 ou 3 dernières années, des problèmes qu'ils avaient avec des chefs qui étaient de moins en moins disciplinés, qui se sont surtout exprimés. Et le colonel Logiste alors leur a mis le baume sur le cœur en quelque sorte en disant nous allons régler tous ces problèmes et mettre ces gens au pas. Ils n'étaient pas tous d'accord. Il y avait notamment un certain nombre d'administrateurs qui étaient de la vieille école, qui obéissaient aux instructions de Logiste parce que c'était le patron, mais qui visiblement n'étaient pas toujours d'accord avec lui. Logist maakt een eenvoudige analyse. De Hutu vormen de grote meerderheid. Ze zullen nooit meer rustig worden als ze onder Tutsi-gezag moeten blijven leven. Daarom vervangt hij zoveel mogelijk Tutsi-chefs door Hutu, zonder overleg met de Mwami. En Logist zei dat tegen ons, ja, dus volgens mijn besprekingen met de Arroy en met België mogen we toch gaan tot een 25% Hutus. Ja, maar wij hielden geen statistieken bij, dus van het ogenblik dat hij zei de 25%, ja, toen zaten we al aan 50% en dat heeft zich versneld afgespeeld. De Hutu hebben meteen begrepen dat Logist hun man is. De kolonel spreekt de massa's rechtstreeks aan via pamfletten die hij over de heuvels laat uitstrooien. De teksten moeten de oude Hutu-angst voor de Mwami helpen breken. De relaties met de Tutsi verzuren snel. Geregeld breekt het geweld opnieuw uit.
De troepen beperken de schade, maar het gerecht vervolgt niet meer. En de Tutsi klagen erover dat logist de Hutu de vrije hand laat. Ik was nieuw, hij kende mij niet. En hij dacht dat ik er ging invliegen en dat ik daar honderden mensen ging laten oppakken. Ik weet niet juist wat hij dacht. Hij was in alle geval bevreesd en hij zei, kijk, we zitten hier min of meer in een soort oorlogstoestand hier. Pas op wat je doet. Doe daar niet tientallen of honderden mensen aanhouden. Wees voorzichtig. Ik voelde dat persoonlijk aan als een soort bescherming van de Hutus. Grégoire Kayibanda maakt er geen geheim van dat hij brandstichting als een politiek instrument gebruikt om de Tutsi te verdrijven. Mais je me souviens que Grégoire, un jour, en parlant, me disait, mais quand je sais que le lendemain on va brûler telle ou telle hutte, eh bien j'avertis les gens qui sont dedans, dites, on vous prie d'aller de vous réfugier. Logist is niet langer een technicus. Hij heeft partij gekozen. Voor de Hutu-zaak en vooral voor Grégoire Kayibanda. Mais là, j'ai commencé à comprendre très vite qu'il y avait une sorte de tandem qui s'était constitué, Kayibanda, logiste, et que logiste concédait de plus en plus à Kayibanda, qui lui-même devenait de plus en plus gourmand, de plus en plus arrogant, avec des gens comme moi. De Tutsi-partij en Mwami Kigeri zoeken steeds meer hun heil bij de UNO. Ze presenteren zich als nationalisten en anti-kolonialisten. Secretaris-generaal Hammarskjöld en een aantal UNO-lidstaten hebben daar wel oren naar. Een ontmoeting met Kayibanda wijst Hammarskjöld af. Ik ontvang geen lakeien, verklaart hij aan Leroy. Op 30 juni 1960 is het zover. Congo wordt onafhankelijk en krijgt even alle aandacht. Mwami Kigeri is erbij wanneer koning Boudewijn afscheid neemt van de kolonie en nadien de rancune van premier Lumumba over zich heen krijgt. Zijn eigen positie wankelt. Hij zoekt buitenlandse steun, maar logiste Narwa willen hem weg. Bon, mva mu Rwanda nasabye le gouverneur général Harwa yuko ngiye kureba le secrétaire général Dag Hammarskjöld Kinshasa. Aremera ndagenda. Ngezeyo mbona na secrétaire. Mu gihe ngiye kugaruka numva radio ngo kuvuvu umwami Kigeli azongera gusubira mu Rwanda. Terwijl Brussel de handen vol krijgt met de Congolese crisis, creëert logist de politieke basis voor het Hutu-regime, gemeenteraadsverkiezingen. Alle volwassen mannen mogen stemmen voor rechtstreeks verkozen gemeenteraadsleden. Het resultaat laat zich raden. Kayibanda's partij haalt een overweldigende meerderheid. De Tutsi-partij heeft opgeroepen tot boycott. Guy Logist is nu helemaal een man met een missie geworden. Visiblement, il était déjà alors l'homme qui se rend compte qu'il est en train de réaliser une œuvre qui sort de l'ordinaire, qu'il est donné à peu d'officiers de réaliser. Et comme c'était un homme qui savait exprimer ses convictions de manière simple mais convaincante, on le suivait sans difficulté.